Ik sta hier bij de Palu di Lele. Palu betekent stok of boom. En lele betekent draaien of roeren. Dus een boom om te roeren. Je kan lele ook figuurlijk gebruiken en zeggen, malele, ik ben heel boos op hem. Ik heb hem uitgescholden. En hier, als je de Palu di Lele gaat gebruiken om te roeren, moet je zorgen dat de tak, de zijtakken, drie punten hebben. Die drie punten, die wordt dus dat stukje waarmee je gaat roeren. Je kan ook een grotere lele maken met 9 punten. En dan ga je zo bijvoorbeeld bonen, een karnemelk, een kadushisoep, okersoep. Die roer je met de Palu di Lele. Vroeger gebruikten de mensen, als ze een bedrijf hadden, dan hadden ze een hele grote Palu di Lele om eigenlijk bonen te roeren voor de arbeiders. Je kan ook katoen kan je met de lele roeren in een grote pot en dan draai je dat en dan gaan de zaden uit de katoen eruit. De lele wordt ook gebruikt om een kerstboom te maken. Dat is een traditie. En we hebben de traditie in ere gehouden en onze kerstboom is gemaakt van de Palu di Lele. En het is onze wensboom geworden. Mensen vanuit de hele wereld die doen een wens en de wens schrijven ze op een blaadje van de druivie di Lamang, de zeedruif. En zo hebben wij allemaal onze wensen voor het volgend jaar, voor het jaar 2040.